zijn weer hier op circuit Zandvoort. En vorig jaar toen we hier stonden was het ijs in de ijskoud. Maar dit keer niet, het is een aangename temperatuur. En alles staat weer in het teken van de short rally en de allereerste race van het seizoen. Ik ben benieuwd. En als je denkt dat het een één seizoens, eendags vlieg was, die een keer een uitstap maakte, dan heb je het gewoon mis. DJ Leroy Styles. Het wordt wel serieuze shit nu, hè? Ja, we willen het gewoon proberen elke keer te doen. Dit is het gewoon. Ja. Dit is gewoon super vet. Dit is mijn allereerste keer dat ik het doe, dat ik navigeer. Dus... Oh echt, de allereerste? Ja. Je hele leven? Ik zit hier vol zenuwen in de auto. Wow. Ja, ja. En ik hoop dat je een beetje kan genieten. Dat ga ik proberen, maar ik ben bang dat ik dat toch wel iets stress heb. Wat? Veel succes. Hey, dankjewel. Dus. Zet hem op, hè. Yo. Bijna weer een jaar geleden dat jij in Hellendoorn eraf ging, zeg maar. Sindsdien heb je niet meer gereden. Wel één keer nog, met de Peugeot van Geert de Harmsel. En dat was eigenlijk meer ook om een beetje van de schrik te bekomen. Ja. Toch weer gelijk in te stappen en niet te blijven zitten met angsten. En dat heeft wel goed gedaan. Ja? En het was ook wel fijn om in de Peugeot te rijden. Dus achteraf wel het seizoen goed af kunnen sluiten toen. Ja, maar dat is, geestelijk is dat wel handig en belangrijk om wel even te doen, hè? Ja, zeker. Het was wel, ik ben weinig momenten bang geweest, maar nog nooit zo bang als toen. Toen met dat gebeurde. Dus... Ja, wat kun je nog even terug, wat gebeurde er nou precies? Ja, uiteindelijk het was op een rondkoers en de bocht voor dat ik eraf ging, daar brak een remleiding. En daardoor kwam eigenlijk alle olie er direct uit. Waardoor ik op het moment dat ik wou remmen, had ik niks meer. Dus daar ging het mis. En, ja. Gelukkig hebben we kunnen reageren. En zijn er geen gewonden gevallen. Maar, en je bent er nog? Ja, en ik ben er nog, inderdaad. Want je hebt er lichamelijk niks aan overgehouden? Nee, helemaal niks. Niemand gelukkig. En schade is ook minimaal. Alleen het neusje van de Sunny was een beetje gedeukt door het dranghek. Ja, dat is mijn auto. Daarom. Dus eindgoed, al goed. Sunny is een afgesloten boek nu voor mij. En we gaan nu door. Vorig jaar Hengelo afscheid van broer Lief, maar nu ben jij degene die aan het stuur mag zitten. Ja, vooralsnog één wedstrijd. Dus, maakt niet uit, het is een begin. Ja, zeker. En ik moet er wel genieten. Ja. En, doe ik zeker. Heb je al ergens gereden of is het vandaag echt de allereerste keer dat je weer van het seizoen kan starten? Nou, ik had een uurtje op Niederrijn gereden, dus wel iets gereden. En gelijk al wel een goed gevoel met die auto. En nu dus hier de volgende meters. De fakkel wordt doorgegeven. Ja, zeker. Tot zover de eerste short rally hier op het circuit in Zandvoort. Nou, het seizoen is dus officieel begonnen. Iedereen heeft een beetje kunnen inrijden. En vanaf nu gaan we ons weer opmaken voor wie er uiteindelijk gaat voorlopen in het klassement. Ik zou zeggen, blijf lekker kijken. Tot zover hier met de KNAF vanuit Zandvoort. Ik zeg, een hele fijne dag. Hoi!